Ik vond het een heel sterk gedicht, moet ik eerlijk zeggen. En ik vond het heel knap dat zo'n moeder, die toch een kind verloren heeft, dat die dat zo kan schrijven. Wat mensen wat dat erin houdt, zo gaat. Ook dat die in het ziekenhuis gelegen heeft, dat mens. Met dat scheten wat hij gedaan heeft. Man. We hebben zelf kinderen, we hebben 5 kleinkinderen. Dus daar hebben ze ontzettend meegeleefd in dit tijd. En het is zo'n afschuwelijk drama voor de familie, voor die moeder natuurlijk, voor de familie, voor de buurt. En iedereen hier in de Ruiver, die leefde allemaal met haar mee. Dat moeten ze niet vergeten, dat moeten ze naar een standbeeld verzetten. Wat dat gaat. Echt. Voor dat weeg. Ik kan ze toch niet terughalen, maar ik kan ze wel een plaats geven. Ja. Ik ben zelf een zoon verloren. En ik vind het zelf ook heel moeilijk om erover te praten. Ja. Maar het duidt heel veel met zich. Daar werd ik zelf een beetje emotioneel van. Ik denk dat het heel belangrijk is dat alle mensen met haar metgeleefd hebben. En ik moet ook zeggen, onze burgemeester, mevrouw Petra Dassen, vind ik echt geweldig. Die is er altijd. Die duidt ontzettend met de mensen mee. Die staat tussen de mensen. Dus ik denk dat ze er heel veel aan gehad hebben. Een echte burgermoeder. Een echte burgermoeder, ja. Zo kan ze het wel zeggen.